De bananen zijn lekker. Ik eet de bananen. Ze zijn lekker. Ik eet ze. Hallo allemaal, Dutchies to be. Hoe gaat het? Welkom bij deze 19e les van de beginnerscursus. Ja, de beginnerscursus is bijna klaar. En deze les gaat over het directe en indirecte object van de zin. Een object. Bedoel ik dan een ding? Nee, het gaat over een grammaticaal object. Een direct of een indirect object is een persoon, een dier of een ding dat ook een rol heeft in de zin, maar niet het subject is. Dus laten we kijken naar deze zin bijvoorbeeld. Claudia geeft Mark een boek. Of Claudia geeft een boek aan Mark. Claudia is het subject van de zin. In het Nederlands noemen wij dit het onderwerp. Het boek of een boek, dat is het directe object van de zin. In het Nederlands noemen wij dit het leidend voorwerp. En wie was het? Oh ja. En Mark is het indirect object. En dit is het meewerkend voorwerp. Dus dit zijn de grammaticale termen. En wat kunnen wij doen? Wij kunnen Claudia, het boek, en Mark vervangen door voornaamwoorden, door pronouns. Claudia geeft het boek aan Mark. Claudia geeft het aan hem. Of Claudia geeft Mark het boek. Claudia geeft hem het boek. Dan kun je niet zeggen het. Oké, dus het boek wordt het en Mark wordt hem. En hier gaan wij dus naar kijken in deze video. Ik wil het in deze video een beetje simpel houden. En we gaan dus niet specifiek kijken naar wanneer je nou een direct of indirect object gebruikt. En ik wil eigenlijk een vrij simpele zinstructuur gebruiken. Namelijk steeds een zin met een direct object wat een ding is. En een indirect object dat dan een mens is of een dier. Zodat je allebei de voornaamwoorden voor dingen en voor mensen leert. En als je dan meer wilt leren over de mogelijkheden om deze te gebruiken, dan kun je je aanmelden voor de online beginnerscursus en veel meer leren en nog veel meer oefenen. Maar in deze video leer je de woorden die je kunt gebruiken. Als je les 14 hebt gezien en die les ging over het bezit, dan heb je bijna alle voornaamwoorden die wij gebruiken voor objecten al gezien. Ik zal één voorbeeld geven uit die video. Ik zei bijvoorbeeld: ik heb een boek. Het is mijn boek. Dit is een bezittelijk voornaamwoord. En daarna zei ik, je kan ook een constructie maken met het boek is van mij. En mij is ook het voornaamwoord dat je gebruikt voor het indirect en het direct object. Nou zijn er nog een aantal andere vormen die jullie dus vandaag gaan leren. En zoals ik zei, voornaamwoorden ook voor dingen. En ik wil eerst beginnen met de voornaamwoorden voor de dingen, zodat ik daarna de zinnen kan maken en dat je al weet wat die voornaamwoorden zijn. We hebben in het Nederlands de woorden en het woorden, zoals jullie weten. Ik kan een voorbeeld geven met een zin met een het woord. Namelijk, het t-shirt is in de uitverkoop. Ik koop het t-shirt. In de eerste zin is het t-shirt het subject, het onderwerp van de zin. En dat kun je vervangen met het voornaamwoord het.
Het t-shirt is in de uitverkoop. Het is in de uitverkoop. En in de tweede zin, ik koop het t-shirt. Hier is het leidend voorwerp, het direct object. En daarvoor gebruiken we ook het. Ik koop het. De woorden in het enkelvoud, singular, die worden gezien als mannelijk. Lekker discriminerend, maar ja, bijna allemaal worden ze gezien als mannelijk. Dit betekent dat als een de-woord het subject is van de zin, dat we dan dat woord kunnen vervangen met hij. Bijvoorbeeld, de stoel staat op de grond. Hij staat op de grond. En daarna kan ik zeggen, ik til de stoel op. Ik til hem op. Dus voor mannelijke woorden of voor een echte man, een persoon, of voor een dier dat een man is, gebruiken wij dus hem als object. En dan hebben we ook nog woorden die in het meervoud staan. En daarvoor gebruiken we ze als subject en ze als objectsvorm. De bananen zijn lekker. Ik eet de bananen. Dus ze zijn lekker. Ik eet ze. Nu ken je dus deze vormen al en kan ik nu zinnen gaan maken waarbij ik ook laat zien voor de voornaamwoorden voor personen, hoe we die gebruiken als indirect of direct object. Dus wat hoort bij ik, wat bij u, wat bij jullie, etc. Oké? Zijn jullie er klaar voor? Ik ben jarig. Mijn vriendinnen geven me een cadeautje. Of mijn vriendinnen geven mij een cadeautje. Ze geven het aan mij. Wat goed dat je bent geslaagd. Ik heb een verrassing voor jou. Of ik heb een verrassing voor je. Als we thuis zijn, geef ik hem aan jou. Of geef ik hem aan je. Want de verrassing is een de-woord. Ik geef de verrassing aan jou. Ik geef hem aan jou. Oké, we zitten nu in een café. Ik ben de serveerster. Daar zit een mevrouw. En ik zeg tegen haar: mevrouw, kan ik u helpen? Zal ik u de menukaart geven of brengen? Ik zal hem u brengen. Of ik zal hem aan u geven. Dus u blijft u als objectvorm. En de menukaart is de, dus ik zal hem aan u geven. Dan nu voor hij. Bijvoorbeeld Frans. Frans is ziek. Hij gaat naar de dokter. En de dokter geeft Frans pillen. De dokter geeft hem pillen. En pillen kun je vervangen met ze. De dokter geeft ze aan hem. En dus hij wordt hem. Dat hadden we gezien ook bij objecten. De woorden worden gezien als mannelijk. Dus ook hij, hem. Dan gaan we naar zij. Voor vrouwen. Zij of ze. Bijvoorbeeld Nala. Zij is een vrouwtje. En Nala heeft altijd honger. Veggie trouwens ook. Maar Nala heeft honger. Ik geef Nala eten. Ik geef haar eten. Ik geef het eten. Of ik geef het aan haar. Dan zijn we weer in een café. Nu wij, als een groep. Ik met mijn vrienden. Wij zijn in een café. En wij moeten betalen. De ober brengt ons de rekening. Of de ober geeft ons de rekening.
hij geeft hem aan ons. Dan jullie. Jullie zijn mijn studenten. Ik maak video's voor jullie. Jullie blijft jullie. En dan kan ik ook nog zeggen, ik maak ze, want de video's, ik maak ze voor jullie. En de laatste, zij of ze voor meer mensen of meer dieren. Bijvoorbeeld, Julia en Mark willen een huis kopen. De makelaar geeft ze advies. Daarna kopen ze het huis en dan geeft de makelaar hun de sleutels of hij geeft ze de sleutels. En dan gebeurt er iets. Als je het omdraait en je gebruikt aan, wat ook kan. Hij geeft de sleutels aan hen. Dan wordt het hen. Ja, dus hij geeft hun de sleutels, maar hij geeft de sleutels aan hen. Dus dat verandert aan hen. En de sleutels kan ze worden, dus hij geeft ze aan hen. Oké, dat was het. Ja. En ik heb nu dus de vormen gebruikt voor het indirect object voor persona. Maar ze zijn ook hetzelfde voor het directe object. Dus nog 1 keer. Ik wordt me of mij. Jij of je wordt je of jou. U blijft u. Zij en ze voor 1 vrouw wordt haar. Hij wordt hem. Wij of we wordt ons. Jullie allemaal blijft jullie. En zij of ze voor heel veel mensen wordt ze of hun. Voor meewerkend voorwerp, indirect object, hun. En dan aan hen. Maar voor het direct object is het altijd alleen ze of hen en geen hun. Dus dat is wel een klein verschil. De het worden het of blijven het. Ja, het. De worden enkelvoud worden hem. Want die zijn mannelijk weer. Ja. En het meervoud wordt ze. Niet hen, alleen ze. Nou, dat was weer veel met veel nieuwe woorden. Dan als laatste, zoals altijd, een klein beetje huiswerk hier. Ik heb een beetje huiswerk voor jullie hier. Oké, ik heb 2 zinnen. Zin 1 is, ik geef Kim altijd een like. En kun je dan Kim vervangen met een voornaamwoord. Alleen Kim. Niet alleen de zin veranderen, maar ook echt een like geven. Hè? En zin 2. Kim maakt video's voor de Dutchies to be. Dus maak deze zin en verander alleen video's in een voornaamwoord en de Dutchies to be in een voornaamwoord. Maar de zin, de volgorde blijft hetzelfde. Oké, dat was het. Ja, ik hoop jullie heel snel weer te zien. Ik wens jullie een fantastische dag en tot snel. Doei!